Elvis, Rijntje en Dolly. Good morning. Yesterday I gave the ponies this part in front, and now all the grass is gone. Oh, they eat a lot. Spidey, Peach, Daisy and Glendy. And I opened the fence, but they don't come. Come! Kom maar! Elvis! Kom! Oh, Sally. Hey, Elvis. Kom maar. Kom. Kom maar, Sally. Kom. Hey, Elvis. Hey. Net bieten. That's your mom. Do I really have to get some pellets? Rijntje, Dolly, Sally, Elvis, with Peach and Spidey. Nou, doe maar. Doe maar, Sally. Hallo, kom. Nou, ik. Hop. Rijsie en Tyrone.
Ears, please. No? Oké. Braaf. Goed zo, jongen. Well, I'm going to ride. Bye. Hey Ryan, Hoi. wat best heeg. Ja, ik zit op Tijrijn. Wat? Zit je op Taiwan? Wow. Vet cool. Ja. Ongeveer de eerste keer. Ja, eerste keer dat je op Taiwan zit. Dit hier toch net de eerste keer dat we op Tijrijn is? Nee, ja, ik heb hem al een paar keer rijden. Ja, ja. Stoer je? Vind je het leuk? Ja. Jee. Wat heb je van de makken? Wat zit erin? Het recept is wetter en brakjes en heeën en geiers. Ja. Net als spetteren Nee. En voor wie maakt het dat vaak? voor Daisy. Voor Daisy. En dan zou dus... Ik wil dat ik wel uitje. Voor Taiwan. Of net? Ja. Man, zo moet ik even een beetje... Het best ontwan. Lekker. Cool. Jek. Zit dat touw dan? Nee, nou, fiets. Elvis. Hey Sally. Ik ben maar vlechten om het vlechten. Goed zo. Dit is een vlecht. Daar ben ik maar om het vlechten. Ja, heel mooi. Sally en Elvis. Doe maar. Goed zo.
Goed zo, braaf. Kom maar, braaf. Goed zo. Braaf, Sally. And yes, it's raining, so the camera is wet. Goed zo, Elvis. Oh no, what's that? It's a snake. He's so funny. Kom maar, Sally. Kom. Hey, Peach. Glendy. Daisy. Elvis. Hallo. Doe maar. Hallo. Spidey. Doe maar. Hallo. Nou, doe maar. Kom. Sally. Rijntje en Dolly. En Tyrone en Rijsie. Daisy. Hey, Glendy. Rijntje and Dolly. And I don't know what Tyrone and Rijsie are doing. Goed zo. I'm cleaning it and then put clean water in it again. No? Okay.